Goedemiddag allemaal. Welkom bij dit atelier Flexwonen in Limburg. We gaan vanmiddag met u een uur lang praten over de doelgroep van Flexwonen. Dat is onderdeel van een programma wat deze hele week, of althans 3 dagen in deze week in beslag neemt. Morgen hebben we ook een atelier dat gaat over verplaatsbare woningen. En donderdag hebben we opnieuw een atelier dat gaat over de locaties voor Flexwonen. Maar vanmiddag is het allerbelangrijkste natuurlijk aan de orde en dat is de doelgroep van Flexwonen zelf. De mensen die omhoog zitten, die met spoed woonruimte nodig hebben en die gaan daarover hun verhaal vanmiddag met u delen. Mijn naam is Wim Redijk, ik ben van het expertisecentrum Flexwonen en wij organiseren samen met de provincie en ook met het ministerie van Binnenlandse Zaken en Platform 31 deze serie webinars in Limburg. We gaan vanmiddag een gesprek voeren met een aantal mensen en ik moet u van tevoren er even op wijzen dat dat wordt opgenomen. Dus als u vragen heeft en niet in beeld zou willen komen of niet uw vraag in beeld zou willen zien, moet u dat er even bij vermelden of niet uw camera aanzetten. Dat is de beste oplossing om niet in beeld te komen. Anders dan komt u gewoon in beeld en dan praat u gewoon lekker met ons mee. We hebben een relatief klein gezelschap. Het is beperkt tot 25 deelnemers. Omdat we toch in een wat privé setting hier met een aantal mensen praten. En daarom deze kleine opstelling. We gaan voordat we met de spoedzoekers zelf in gesprek gaan, eerst eens even praten over het vraagstuk van de spoedzoekers. Hoe zit dat nou eigenlijk? Hoe zit dat ook beleidsmatig in elkaar? Hoe kijken gemeenten en woningcorporaties daar tegenaan? En daarvoor ga ik eerst een gesprek voeren met Fred Bunk. Hij is van de gemeente Maastricht. En daar ook bezig met onder andere dit vraagstuk van de spoedzoekers en flexwoonoplossingen voor deze doelgroep. Fred Bunk zit naast mij. Fred, wil jij je eventjes voorstellen aan de kijkers thuis en vertellen wat jij doet in Maastricht? Ja, dankjewel Wim voor het geven van het woord. Ik ben Fred Bunk, ik ben beleidsmedewerker wonen bij de gemeente Maastricht. Ik hou me eigenlijk bezig met de hele brede range, alle thema's in het woonbeleid, waaronder ook de huisvesting van spoedzoekers als wel eens worden samengevat. Dankjewel Fred. Ja, om maar met de deur in huis te vallen, wij hebben elkaar in 2017 ontmoet, want toen was de gemeente Maastricht, die wilde in beeld krijgen hoe het er nou eigenlijk voor stond met de spoedzoekers in Maastricht. En we hebben toen met elkaar gesproken over een methode om dat in beeld te brengen. Van hoe kunnen we nou eens onderzoek doen naar de behoeften van die spoedzoekers. Want een onderliggend probleem daarbij is altijd dat spoedzoekers zich niet zo kenbaar maken. We weten allemaal dat ze er zijn, maar ze staan vaak niet geregistreerd bij woningcorporaties of bij een gemeente. Omdat veel spoedzoekers ook het idee hebben dat ze daar toch niet geholpen kunnen worden, omdat er wachttijden zijn, dus het ook geen zin heeft om je daar te melden. Dat is een van de lastige dingen om bij het in beeld krijgen van dit vraagstuk. Hoe kwam het dat jullie dat beter in beeld wilden krijgen, Fred? Wat was de achtergrond daarvan? Wij zagen eigenlijk al wat langere tijd dat de woningmarkt aan het veranderen was. En we komen, eigenlijk in begin jaren 10, komen we een beetje uit de tijden van de crisis. Die kwam in Maastricht als een keertje dubbel aan als het ging in woningbouw, omdat we ook al te maken hadden met een demografische verandering in de stad. Waardoor we onze hele woningbouwprogrammering hebben omgegooid en eigenlijk fors minder woningen zijn gaan bouwen dan dat we dat in de jaren daarvoor hebben gedaan. En we zagen zo rond het jaar 2015 toch wel een kentering op de markt te komen. We zagen aan de ene kant zagen we de economie weer wat opleveren, waardoor de vraag naar woningen weer aan het toenemen was. Maar we zagen toen ook al langzaamaan het hele vraagstuk van flexibilisering ook van de arbeidsmarkt op ons afkomen. En dat is de belangrijkste reden geweest, naast allerlei ontwikkelingen in het sociale veld, waar het hele verhaal van de extramurealisering speelt. Mensen die in de opvang zitten, die om allerlei redenen liever ook zelfstandig zouden willen wonen. Dat vraagstuk dat nam in die tijd ook toe. En onze woonprogrammering, die gaf daar eigenlijk geen antwoord op. Waar we voorheen een hele hoop dingen nog wel konden opvangen, omdat we ook wel leegstand hadden in de woningvoorraad, was dat op dat moment eigenlijk niet meer het geval. Dus we moesten op zoek naar nieuwe manieren om ook met die vragen om te gaan. Maar we liepen er eigenlijk al vrij snel tegenaan dat we nog niet precies wisten hoe groot die vraag was. En dat is voor ons de reden geweest om met het expertisecentrum aan tafel te gaan en samen met hen te verkennen
Welke doelgroepen zijn het nu eigenlijk die gebruik maken van flexwonen? Wat voor ontwikkelingen zitten daarachter? We hebben breed gekeken, dat ging van studenten, arbeidsmigranten, mensen die scheiden of mensen die vanwege huurschulden een huur uit moeten, de vervolghuisvesting uit de maatschappelijke opvang. Dat hebben we laten onderzoeken. En we hebben daarnaast ook het expertise gevraagd, nou goed, dat is leuk en aardig dat we dat weten. Maar vertel ons ook dan geef ons een beetje idee van over hoe ziet het er dan uit? En welke kansen zijn ervoor en hoe moeten we dat vormgeven? Dus we hebben ook een advies gevraagd over welke locaties heb je het dan? En wat zijn dan die wensen van die doelgroep? En ik vat het een beetje onderbiedig, maar ik vat het voor mezelf samen. Die doelgroep die is zeer gedifferentieerd qua samenstelling. En daar zit ook hele verschillende woningvragen achter. Maar er zit wel een gemeenschappelijke noemer in. En al het goede komt in drieën, zeg ik altijd. De gemeenschappelijke noemer is klein, goedkoop en betaalbaar. En snel beschikbaar. En voor sommigen zou je zeggen grote gezinnen, het zijn er 4, hè? Ik heb het verteld. En voor grote gezinnen moet je erbij vertellen, is nog een heel ander vraagstuk. Dat speelt eigenlijk niet zozeer klein, maar dan moet het ook nog een keer groot en betaalbaar zijn. En dat is best wel een belangrijk vraagstuk in een woningmarkt. Ja, we lezen allemaal de krant, er zit ketelmuziek bij. Maar er is echt iets aan de hand op de Nederlandse woningmarkt als het gaat om betaalbaarheid. Dus ook daar is autonoom het vraagstuk ook groter geworden. En die twee dingen komen bij elkaar. Enerzijds de behoefte aan snelle, flexibele huisvesting. En anderzijds de woningmarkt die duur aan het worden is, waar er door allerlei redenen relatief weinig gebouwd wordt. En dat leidt tot spanning op de lokale en regionale woningmarkt. Ja, dankjewel. Misschien aardig om tussendoor er even bij te vertellen dat die methode die we toen met jullie ontwikkeld hebben om die doelgroepen in kaart te brengen, dat we die later ook met Platform 31 samen in een 6-tal regio's en grote gemeenten in Nederland ook nog hebben uitgewerkt. En de methode is vervolgens ook beschreven in een publicatie die we ook samen met Platform 31 hebben uitgebracht. Die ook op onze website gratis te downloaden is. Dus die methode die is beschikbaar voor iedereen. Aan de slag met flexwonen heet die. Mag ik eens vragen, zijn jullie eigenlijk destijds geschrokken van de uitkomsten van die verkenning? Nee, eerlijk gezegd niet, denk ik. Het is altijd een beetje moeilijk als je het hebt over aantallen. Ik herinner me nog uit het rapport dat er iets uitkwam van dat we 2000 mensen moesten gaan huisvesten. En we hadden een beeld met elkaar van, nou, we hebben ongeveer een doorloopsnelheid van 2 jaar, dus we moeten er ongeveer 1000 eenheden bij hebben. Ik was daar zelf, eerlijk gezegd, viel me dat mee. En we hebben ook nog, dat was voor mij een bevestiging. We hebben jarenlang het idee gehad, en het is nu anders, dat we in Maastricht niet heel veel hoefden te doen aan de huisvesting van arbeidsmigranten, of dat nou short stay of midstay of long stay waren. Dat kwam eigenlijk ook weer uit het onderzoek van het expertisecentrum naar voren. We hebben kort geleden daar weer onderzoek naar gedaan. Of ik moet eigenlijk al zeggen, anderen hebben er onderzoek naar gedaan en we hebben dat vertaald naar de Maastrichtse situatie. En daaruit blijkt dat we toch ook voor de komende jaren daar een hele forse opgave voor hebben. Dus de opgave is een stuk groter geworden. En ik schrik op zich niet zo snel, maar dat is toch voor Maastricht gaat het dan wel om hele forse aantallen. En daar we voorheen dachten, dat vangen we op, zien we toch nu dat we daar ook echt nieuwe huisvesting voor moeten gaan bieden. Dat kan permanente huisvesting zijn. Dat kan ook tijdelijke huisvesting zijn, waar de huisvesting zelf tijdelijk is. Of waar het huurcontract tijdelijk is. Daar zijn we nog niet helemaal over uit. Maar er is dus wel nog, in vergelijking tot het rapport uit 2017, nog wel een forse extra opgave bijgekomen. Die alleen voor arbeidsmigranten al net zo groot is. Als de hele opgave die er dus voor alle behoefte aan flexwonen destijds is uitgekomen. Dat is de jaren nog wat anders is gaan doen en er waarschijnlijk toen ook een veel grotere vraag uit die hoek is gekomen. Want ik herinner me dat destijds de bulk van de vraag toch wel zat in de studentenhuisvesting. Daar zat erg veel nood, zowel bij de internationale studenten als de Nederlandse studenten. Daar hebben jullie intussen wel een heleboel aan gedaan, heb ik begrepen. De wethouder heeft daar in onze sessie in juni ook iets over verteld. Kun je daar nog even kort iets over vertellen? Wat daar de conclusies uit waren en wat jullie ermee gedaan hebben? Specifiek studentenhuisvesting. Ja. We hebben met het rapport zelf, want daar waren de conclusies duidelijk. Kregen eigenlijk ongeveer 1,5 jaar nadien kregen we signalen dat we met onze huidige programmering studentenhuisvesting echt, terwijl het ook al een behoorlijk forse uitbreiding was, toch nog tegen tekorten zouden gaan aanlopen. En dat had er onder andere mee te maken dat de universiteit een aantal nieuwe opleidingen zou willen gaan starten. En dat zou betekenen dat de instroom voor minstens 2 jaar 2 keer zo hoog zou zijn als normaal. Nou, dat heeft de politieke dynamiek heel erg op gang gebracht. En dat heeft erin geresulteerd dat we voorjaar 2019
een nieuwe programmering studentenhuisvesting hebben vastgesteld, waarin er voor de komende jaren tot en met 2024 2900 eenheden voor studenten worden bijgerealiseerd. En dat is natuurlijk heel fors. En dat is op zich voor Maastricht ook logisch. Want als je kijkt naar de ontwikkeling van dit soort verschillende doelgroepen, dan is wel de ontwikkeling van de universiteit en de studentenaantallen, dat is echt wel de hele grote motor als het gaat om de grote massa van aantallen. Dus dat probleem, zoals het is opgeschreven in het rapport uit 2017, is nadien eigenlijk alleen nog maar groter geworden. Ja, ik kan het woord corona laten vallen. Dat wordt nog heel interessant. We zien wel dat de exchange studenten, die hier voor een paar maanden in Nederland komen, dat daar wel wat de klad in zit. Dat kan ook een oorzaak zijn dat, of studenten willen het zelf niet. Maar soms hebben universiteiten onderling ook afgesproken van laat dat nu maar even zitten in deze periode, uitwisselen. Visa en vliegtuigen en dergelijke is ook een probleem. Tot op heden zijn er eigenlijk niet heel veel signalen dat het met de reguliere voltijdsstudenten anders wordt. Dit jaar hebben we nog steeds een groei. Het is minder dan dat we verwacht hebben. We moeten nog even wachten op de 1 oktobercijfers zijn officieel, die ken ik nog niet. Dan weten we het echt. Dus er zit wel een dipje in, maar minder eigenlijk dan gevreesd was. Dankjewel. Ik wil nog één doelgroep even apart uithalen. Ze zijn natuurlijk allemaal interessant. Maar wat ons ontzettend opviel in Maastricht destijds was dat jullie hier vrij goed in beeld hadden hoe de uitstroom vanuit instellingen voor maatschappelijke opvang en vanuit GGZ-instellingen zou gaan verlopen. Dat is iets waar jullie een 5 jaar vooruit een soort overzicht van hadden, gebaseerd op afspraken met alle instellingen die daar werkzaam zijn. En dat is iets wat we eigenlijk verder in het land in al die andere onderzoeken nooit meer zijn tegengekomen. Dus dat is een compliment voor Maastricht natuurlijk, dat jullie die zaak wat dat betreft goed op orde hadden. Maar ook wel heel bijzonder dat zo kon. De aantallen waren misschien niet schrikbarend als je dat vergelijkt met wat we elders in het land ook wel tegenkomen, maar toch ook wel substantieel. Het ging best om mensen die echt in situaties van dakloosheid of daartegen aan verkeren. Hebben jullie daar ook nog bijzondere dingen mee gedaan? Is dat aanleiding geweest? Ja, nou 2 dingen. Ook daar hebben we een nieuw onderzoek laten doen. Dus we hebben aanvullend op het onderzoek van DexPrism in 2019 hebben we Companen nog heel specifiek naar deze doelgroep. Met name dus wat wij dan noemen de maatwerkgroepen in de woonruimteverdeling. Mensen die op een reguliere manier niet op tijd aan een woning kunnen komen. Daar hebben we onderzoek naar laten doen. Dat rapport is in juni verschenen. Dat bevestigt natuurlijk in hoge lijnen wel wat we al wisten. Wat ons wel scherper is geworden, is dat we daar wel onderscheid willen maken in. Dat heeft ons wel geholpen. En de manier waarop we de opgave gaan invullen. Dat we enerzijds toe willen naar woningen waar mensen direct vanuit de maatschappelijke opvang ook in terecht kunnen. Maar dat we daarnaast ook toch moeten denken aan tussenvoorzieningen. Dus wat we dan even zeggen, ja, als woningmarkt zeg je dan altijd, wij maken een nieuwe tree op de woningmarktladder. Je ziet dat de overstappen, dat kan voor een student ook zijn van een kamer naar de reguliere woningmarkt. Maar het kan ook zijn als je uit de maatschappelijke opvang komt. Direct in de reguliere huisvesting of uit de GGZ. Dat we zeggen, er hoort eigenlijk een tussenstapje. Want die tree die is te groot, die kunnen veel mensen vaak niet maken. Dat kan financieel zijn, dat kan te maken hebben met begeleiding. Dus dat is uit het onderzoek gekomen. En ja, we zijn op dit moment druk bezig om het in onze woonprogrammering te vertalen. En ik draai zelf al heel erg lang mee in het wonen. Maar het lijkt haast alsof we weer een ouderwetse doelgroepennota aan het maken zijn. Dus wonen was vroeger volkshuisvesting. Dan hoorden de doelgroepen bij. Dat komt weer terug. We zijn nu een woonprogrammering aan het opstellen. Waarin het hele thema van wat is de specifieke behoefte van deze specifieke doelgroep en wat moeten we daarvoor doen, heel prominent op de agenda staat. Meer dan dat het heel veel jaren heeft gestaan. Dus we staan nu aan de vooravond van het vaststellen van die nieuwe programmering. Daarin worden de ambities bepaald. Wat gaan we doen? En in welke periode gaan we dat doen? En ik hoop dat we vrij snel daarna kunnen beginnen met de uitvoering van dat programma. Oké, dankjewel. Helder. Ik wil even kijken of er bij de deelnemers mensen zijn die hier vragen of opmerkingen hebben over naar aanleiding van dit gesprek. Het is u duidelijk dat vragen gesteld kunnen worden via de vraag- en antwoordfunctie. Dat is zeg maar een soort chat in deze sessie. Nee, die zijn er op dit moment niet. Dat is prima, dan waren we helemaal duidelijk. Dat is altijd heel goed. Dan gaan we snel door met het pièce de résistance van deze bijeenkomst. Fred maakt even plaats voor André. Kom jij erbij? Maar ik begin dit gesprek met Jantien van Schrier. Sorry, ja, van der Schrier. Moet ik het goed zeggen. Welkom Jantien, je komt zo ook in beeld.
Jantien is iemand die zelf als spoedzoeker aangemerkt zou kunnen worden. En we gaan met haar in gesprek over wat er in haar situatie gebeurd is, waardoor zij als een spoedzoeker aangemerkt zou kunnen worden. En ik ga haar eerst gewoon zelf maar het woord geven om daar iets over te vertellen. En dan kunnen we daar straks met elkaar over in gesprek gaan. Jantien, vertel eens, hoe is het zo gekomen? Ik ben vorig jaar, ik moest even nakijken in mijn aantekening. In mei vorig jaar ben ik dakloos geraakt. Ik woon in Noord-Limburg. Was dus een hele specifieke persoonlijke situatie. En dat overkwam mij. Dus ik was binnen een half uur dakloos. En ja, dat zorgt voor een hoop stress, een hoop geregel. Ik heb een zoon van 18, inmiddels 18, toen 17. Ik wist niet wat me overkwam. Mag ik even, hoe kan het dat je in een half uur ineens dakloos wordt? Vertel daar eens iets over. Voor zover je dat met ons wil delen, hè? Even voor de goede orde. Hoe ging dat? Ik was in 2015 ben ik gescheiden. Ik heb mijn partner het huis nagelaten. Dat is een persoonlijke situatie, maar daar ga ik niet heel ingewikkeld over doen. Ik zocht in 2015 een bovenwoning. Om dan inderdaad over het woonprobleem te hebben. Ik moest mij en wilde me ergens huisvesten. Met mijn zoon samen. We hadden een bezoekregeling, dus dat is allemaal prima gegaan. Ja, ik kwam op de particuliere woningmarkt. Ik huurde een bovenverdieping. De eigenaresse woonde aan de benedenverdieping. Ik was ook bevriend met de eigenaresse. En daar ontstond blijkbaar, ik werkte vooral, een situatie die in het licht van de criminaliteit lag. Betekent dus dat ik niet in de gaten had dat daar zaken aan de hand waren die het daglicht niet konden verdragen. Dus ik kwam niets vermoedend van mijn werk naar huis. En de straat stond vol met politie. Noem maar op, alle toeters en bellen. De deur was verzegeld. Ja, dan sta je daar en denk je van, ja, hoe kan dat? Dus er gaat van alles door je heen. Heftig zeg. Dat kan me iets bij voorstellen. Nou, ik kan me er gelukkig niets bij voorstellen, maar het klinkt wel heel heftig voor jou. Wat heb je toen gedaan in die situatie? Ja, ik heb eerst geprobeerd maar heel erg rustig te blijven. Want ja, er gaat van alles door je heen. Waar moet ik zijn? Ben ik nu dakloos? Is dit een dakloze status? Waar moet ik zijn? Dus ik heb een agent aangesproken van wat is hier aan de hand? Ja, hij zei dat is allemaal te privé. Of in ieder geval, dat is van de overheid. Dat kunnen we je nu niet vertellen. Ik zeg, mag ik dan vanavond bij u slapen? Want ik heb gewoon geen woonruimte. Nou goed, dat gesprek dat verliep super soepel. Ik heb het telefoonnummer gekregen van de dak- en thuislozenzorg in Noord-Limburg. Ik weet nog precies hoe laat het was, 3:30. En ik kreeg de voicemail. Dus ik dacht, dan spreekt de voicemail in. Maar waar moet ik verblijven? Ik heb familie gebeld. Gelukkig heb ik zeer behulpzame familieleden. En ben toen van Venlo uit diezelfde avond naar Maastricht gegaan. Want hier woont mijn moeder. Om een onderdak te hebben. Okay. En toen ben je bij je moeder ingetrokken, maar dat was maar een tijdelijke oplossing. Want dat was met je zoon ook, hè, begrijp ik. Okay. En hoe ging dat verder? Want je moeder die was daar waarschijnlijk niet helemaal op ingesteld om jou ook nog in huis te hebben met zo'n. Nee, mijn moeder was er helemaal niet op ingesteld. Mijn moeder is inmiddels 78 en zei van je kan wel een dagje of overviel mijn moeder ook. Maar goed, uiteindelijk zijn we daar 2 nachten geweest. Guus, mijn zoon, die is toen gelukkig in de vakantietijd op vakantie gegaan met zijn vriendin. Dus die heeft een paar weken van de hele situatie niets meegemaakt. En ik heb er werk van gemaakt dat ik in de buurt van Venlo, want het was voor mij niet te doen qua reizen, onderdak kreeg. Dus ik heb even uitgeteld in de trein op weg hier naartoe dat ik 2 maanden lang bij allerlei vrienden en kennissen heb vertoefd met mijn zoon. Zo is het eigenlijk gegaan. En je werkte nog in Venlo al die tijd? Ja, ik werkte in Venlo, maar ik was gewoon van mijn werk al van plan om naar de gemeente Venray te verhuizen. Dus ik werkte gedeeltelijk in Venlo en in Venray. Wat heb je toen gedaan om aan andere woonruimte te komen? Ik heb gelukkig
dat is echt het geluk dat ik connecties had vanuit mijn werk met de gemeente Venlo. Dus ik wist, hoe de systeem in elkaar zat. Ik kon ook blijven nadenken. Dat is wel belangrijk om deze te noemen, want je bent super gestrest en je denkt wat overkomt je met een kind, al dat soort zaken. Dus ik heb gewerkt met de gemeente Venlo samen. Dat maakte duidelijk dat ik de lijnen wist, wat te doen als je zonder woonruimte komt te zitten. En ik ben heel erg goed geholpen door Moveo, de dak- en thuisloze opvang vanuit Noord-Limburg. Ik ben het gesprek aangegaan. En van die gesprekken ben ik uiteindelijk, maar goed, ik kan me goed verwoorden en dat is natuurlijk wel belangrijk. Ben ik uiteindelijk in de gemeente Venray kon ik mijn huisvesten, maar dat duurde wel uiteindelijk 2 maanden. Dus in 2 maanden in overleg met Moveo, dak- en thuisloze opvang. Uiteindelijk hebben zij mij geholpen aan de woonruimte. Oké. Dus op dit moment heb je weer woonruimte. Je bent nu weer goed onder dak, wat jou betreft. Ja, op dit moment, ik kreeg in juli vorig jaar een gesprek met Peter van der Laar onder andere, van Wonen Limburg. En ik kon het gesprek aan. Hij zei, nou, er zijn woningen op het Roekenbos. Dat is een situatie in Noord-Limburg. Dat is een oud vakantiepark. Volgens mij is dat park al 30 jaar oud, 40 jaar oud. Wij Wonen Limburg gaan daar wat huizen voor de huisvesting zorgen, voor spoedzoekers zoals het nu heet. En zo ben ik daar terechtgekomen. Prachtig, prima, midden in het bos. Super situatie. Voor mij was het tot rust komen, dicht bij mijn werk. Mijn zoon kon er wonen, dus ja, ik was gewoon blij met die oplossing. Ja, je noemt het zelf al even, want het was een vraag die net al bij mij opkwam. Ben je bij een woningcorporatie aan gaan kloppen? Want die zijn daar tenslotte ook voor om mensen die in de problemen zitten aan woonruimte te helpen. Dat heb je dus gedaan bij Wonen Limburg. En die hadden niet direct een reguliere woning voor je beschikbaar, als ik het zo hoor. Maar wel een noodoplossing op een voormalig vakantiepark. Dus dat begrijp ik het zo goed? Ja, dat begrijp je goed. Ik heb inderdaad dat vakantiepark even gezien, want ik wist niet waar het lag. Dus ik werd geattendeerd van, nou, er komen woningen vrij, ga alvast even kijken, waar zou ik het liefst willen wonen, noem maar op. Dus ik ben daar naartoe gegaan. Ik dacht, nou, dit is fantastisch, als ik hier terecht zou komen. Het was voor mij eigenlijk dat ik dacht, hoe kan het zo snel? Maar goed, het maakte voor mij wel duidelijk van, oké, ik heb een dak boven mijn hoofd, ik ga erop in. Maakt niet uit waar ik ga wonen, ik heb een dak boven mijn hoofd, ik ga erop in. En reguliere huisvesting. Dat betekent ook dat de duur van de woonduur gewoon, de inschrijvingsduur, gaat gewoon door. En dat is wel super prettig. Ja, dat begrijp ik. Want je hoort ook wel eens praten over urgentie voor mensen in een noodsituatie. Was dat niet aan de orde bij jou? Ja, dat was wel aan de orde. Want een minderjarige zoon, schoolgaand, die had, ik denk, hoe lang gaan we dit op deze manier volhouden? Hij was natuurlijk, toen ik huisvesting kreeg, maar 2 maanden lang van hot naar haar. En nou is dat wel een jongen die zich niet heel makkelijk van zijn stuk laat brengen, maar dan toch. Ik was gestrest. Logisch. Ik dacht, hoe ga ik het allemaal bij elkaar vergaren? En dan heb je de opvoeding voor je zoon. Ik ben op dit moment alleen opvoeder. Dat maakt, je moet echt goed blijven nadenken. En ik dacht, stel je voor dat het in de winter was geweest. Ik weet niet of ik zo cool had kunnen blijven. Oké, ik snap je. Ik zit even te kijken naar de deelnemers, want dit is Jantien legt even een verhaal neer, om het maar zo te zeggen. Dat gaat wel ergens over. Is dat voor iedereen duidelijk? Is het herkenbaar? Zijn er mensen die daar vragen over hebben of er iets van vinden? Kom maar binnen, zou ik zeggen. Nee? Nou, dus je verhaal is kennelijk zo duidelijk dat er geen vragen over komen. Nog even doorgaand op jouw situatie, want je zat in dat Roekenbos, zit je daar nu nog, of heb je nu inmiddels een definitieve oplossing gevonden? Toen ik het huurcontract tekende, en ik lees meestal de zaken erg goed, dacht ik, oh, ik kan hier wel blijven wonen, want ja. Maar daar stond 2 jaar. Dus ik ging er vorig jaar in. Ik dacht, 2 jaar, dat is best lang.
Maar inmiddels voel ik mezelf weer spoedzoeker. Want ik moet er volgend jaar uit. En het hele aparte is, en daar wil ik toch wel een kanttekening mee maken. Dat is een idee van hoe kan het. Blijkbaar is de keuze van Wonen Limburg, of dat Wonen Limburg is of dat provinciaal is, weet ik niet. En zelfs landelijk. Dat voor verschillende doelgroepen wordt een verschillende woonduur toegekend. Heel apart. Ik ben inmiddels, even nadenken, 57. Ik werk voor een school. Ik ben orthopedagoog van beroep. En ik denk, ja, ik ben geen starter meer. En als ik mijn overburen spreek, want het park wonen meer spoedzoekers natuurlijk, want dat is de doelgroep. Die hebben een woonduur van 5 jaar. Dat maakt niet uit, want ik vind dat iedereen gelukkig moet zijn. Maar als je een woonduur van 5 jaar hebt, dan heb je echt wat meer rust en ruimte om verder te zoeken. En voor mij geldt persoonlijk dat ik me nu alweer onrustig voel. Dat ik denk, ja, volgend jaar moet ik eruit. Dat betekent niet dat ik niet dankbaar ben en blij ben met de woning. Maar het levert een hoop onrust op. Ja, ik begrijp je punt. Misschien goed om daar even op aan te vullen dat het geen gemeentelijke of provinciale regeling is in dit geval, maar het gaat om rijksregelgeving. Dus in de wet bepaalt dat een huurcontract, een tijdelijk huurcontract alleen 2 jaar mag duren, tenzij het om specifieke doelgroepen gaat. Met name jongeren is een categorie die daarin in de wet benoemd is en daar mag het 5 jaar duren. Dus wat dat betreft val je net buiten de prijzen, zullen we maar zeggen. Dat is jouw pech. Ja, maar dat horen we vaker. Die 2 jaar is natuurlijk best wel kort om echt tot rust te komen en in een gespannen woningmarkt een goed alternatief te vinden. Hoe doe je dat eigenlijk op dit moment? Hoe ben jij nu op zoek naar een alternatief? Ik ben ingeschreven, dat betekent Thuis in Limburg is de overkoepelende organisatie. Daar kun je een filter in aanpassen, noem maar op. Dus ik probeer te reageren, ik reageer op woningen die voor mij in aanmerking komen. Dat betekent, wonen en werk is voor mij belangrijk op dit moment, sowieso belangrijk. Maar ik probeer daar een juiste huisvesting in te vinden. Niet alleen, maar het is wel ingewikkeld als je ergens komt wonen waar ik eigenlijk nog niet aan toe was in Venray, gemeente Venray dan, maar wat op zich prima is. Ik weet niet welke wijken nu bij me passen. Dus het vraagt ook wel dat je bezig bent met het sociale veld. Van waar wil je wonen? Wat is de cultuur? Ik wil niet zomaar overal gaan wonen. Dat betekent dat ik wel dankbaar ben als ik een dak boven mijn hoofd krijg. Maar ik heb wel bepaalde wensen. En die wensen die zijn wel te vinden op de woningmarkt, zeg maar. Als ik kan kijken van god, ik wil daar en daar wonen, noem maar op. Kun je schiften. Maar ik ben nog niet goed genoeg ingeburgerd in die omgeving om echt te kunnen voelen waar zou ik willen wonen. Ik weet wel dat mijn baan op dit moment, want dat is wel, dat is wel duidelijk, dat mijn baan op dit moment wel vraagt om een rustige woonomgeving. Dus dat is een ding wat ik wel zeker weet. Dat heb ik nodig. En die rust die ik nu op het Roekenbos heb, dat is dan toevallig. Gemerkt van nou, met een stressige baan en een opvoeding, alleen opvoeder, is het wel heel fijn als ik in een rustige woonomgeving terug zou kunnen keren. Goed, dankjewel voor je verhaal. Het is heel fijn dat je dat zo openhartig met ons wilt delen. Want het zit allemaal best hoog natuurlijk, kan me goed voorstellen. Ik zie nu een paar vragen langskomen. Zullen we daar eens even naar kijken? De eerste vraag die langskomt is: welke tips heeft mevrouw voor het organiseren van tijdelijke huisvesting? Je ziet nu zelf op Roekenbos, dat is een oplossing. Maar wat zou je misschien nog voor andere suggesties kunnen doen aan de deelnemers aan dit gebeuren om tijdelijk huisvesten mogelijk te maken? U bedoelt tijdelijke huisvesting vanuit de woningcorporatie of vanuit mijzelf? Nee, ik denk dat de vraagsteller bedoelt oplossingen voor situaties zoals waar jij in zit. Kon je met enige moeite in Roekenbos terechtkomen. We constateren dat er eigenlijk te weinig van dat soort oplossingen zijn in het algemeen. Waar zou jij aan denken? Wat zou een alternatief nog kunnen zijn voor tijdelijke noodsituaties? Nou, ik denk dat als ik zo om me heen kijk, er is heel veel leegstand. En er zijn ook wel gebouwen die daarvoor in aanmerking zouden kunnen komen, waardoor je misschien al een duidelijke overgangssituatie krijgt. Want hoe langer je wacht, of hoe langer je moet wachten,
Dat is misschien gewoon even globaal. Hoe langer je moet wachten op een dak boven je hoofd, hoe ingewikkelder het wordt. Dus ik denk, als er veel leegstand is, dat je die leegstand kunt gebruiken voor spoedzoekers. Niet alleen voor spoedzoekers, maar het gaat even over ons nu. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Als je opnieuw moet gaan bouwen, het wiel niet opnieuw moet gaan uitvinden, maar er moet er nog gebouwd worden. En je zit in een situatie zoals ik, zoals wij met z'n allen, dan is het super belangrijk dat je weet dat je ergens onderdak hebt. En ik heb gemerkt, de wensen die je eerst had om ergens te wonen, die worden minimaal. Omdat je hebt gewoon een dak boven je hoofd nodig en de eerste levensbehoeften. Dat is het allerbelangrijkste. Dat is in de eerste instantie het allerbelangrijkste. En dan maakt het eigenlijk niet zoveel uit. Ja, dan is openbaar vervoer belangrijk, natuurlijk. Je komt naar je werk toe als je dan nog kunt werken in deze stresssituatie. Maar een dak boven je hoofd, de eerste voorzieningen, die zijn wat mij betreft het allerbelangrijkste. Dankjewel. Ik zie een vraag binnenkomen van Erik de Maier. Zou je die misschien zelf even willen stellen? Kun je in beeld komen met de camera en zelf die vraag willen stellen? Die wordt nu toegelaten. Ik zie je microfoon nog uitstaan, dus als je nu een vraag stelt, dan komt het niet bij ons. Nee, op een of andere manier lukt dat niet. Dan zal ik proberen hem even te vertalen. Het was eigenlijk, de vraag was, deze mevrouw is erg zelfredzaam. jij kan heel goed je verhaal doen, hè? Dat viel direct natuurlijk op in dit hele gesprek. Hoe gaat iemand zich redden die niet de wegen kent? En wat is dan het perspectief eigenlijk? Kun je daar iets over zeggen? Ken je andere mensen in soortgelijke situaties die misschien wat minder handig en goed bespraakt zijn als jij? Ja, die ken ik zeker vanuit ik ben orthopedagoog en ik heb voorheen voor jeugdzorg gewerkt. Dat betekent dus dat ik heel goed weet hoe het aan de andere kant van de tafel is en voelt. En ja, het zijn een paar aantal elementen, waaronder dat je eigenlijk niet alleen veel stress hebt, maar ook niet uit je woorden kunt komen, misschien niet meer verzorgd kunt zijn en dat soort zaken, dat je niet zelfredzaam bent. Dat is eigenlijk niet zo moeilijk om niet zelfredzaam te zijn. Want het overkomt je of je zit in een situatie. En dan moet je ook nog, want het is logisch, het is communicatie, met mensen in overleg, hoe je verder moet. Dus ik begrijp heel goed, als je dat niet meer kunt, het had best bij mij ook kunnen zijn vanwege allerlei andere factoren, dat je een beetje overgeleverd voelt aan het systeem. En als je je overgeleverd voelt aan het systeem, dan is het gevoel van, oh, ik ben slachtoffer, met alle respect voor het woord, maar dan kom je eigenlijk ook niet zo makkelijk vooruit. En dan heb je het idee van, dat zie ik er ook aan de doelgroep van jeugdzorg voorheen. Ja, die mensen hebben gewoon een beetje een handvat nodig van kom maar, snap je? En ik denk dat inderdaad, wat de deelnemer ook zegt, van als je niet zelfredzaam bent, in wat voor opzicht dan ook, dan maakt het alleen nog maar ingewikkelder. Dankjewel. Ik zie dat Erik de Maier inmiddels wel in beeld is bij ons. Welkom. Ja. Je hebt het antwoord meegekregen, de reactie. Het is niet echt een antwoord natuurlijk, maar het is Ja. Jij constateerde eigenlijk iets. Hoe kwam je daar voorbij? Heb je daar zelf ervaringen mee, die achtergronden? Nou, allereerst, ik weet niet hoe ik in beeld ben bij u. Ik hoop niet heel groot achter aan de muur hangen. Mijn systeem reageert erg traag, dus ik heb ook geprobeerd in de chat wat weer te geven. Heel veel waardering voor het verhaal van mevrouw. Het is een prachtig herkenbaar verhaal. Ik werk zelf eigenlijk in mijn achtergrond vanuit sociale zaken. Dus ik kom heel veel mensen tegen die wel kwetsbaar zijn. En die weggetjes niet kunnen vinden. En wat mij even triggerde meteen in het begin van het verhaal was, het was 3:30 en het antwoordapparaat stond erop. En ik denk dat dat heel erg herkenbaar is. En dat het ook een van de grote uitdagingen is voor mijn soort mensen aan de kant van sociale zaken. Maar daarna ken ik ook wel heel erg sterk het feit dat we wel de klant in beeld hebben, of de inwoner. En dat we op zoek zijn en op zoek zijn en op zoek zijn en die passende oplossing dus niet kunnen vinden.
En dan zie ik dat mevrouw daar toch wel heel erg goed mee kan omgaan om ook de instanties te helpen om die passende oplossing te vinden. Dus dat vond ik heel mooi. Ja, dankjewel. Heb jij zelf ideeën over wat er zou moeten gebeuren om meer van die passende oplossingen te vinden? Ook concreet in jouw eigen situatie? Ja, nou wat ik ook hoorde in het verhaal was, er is zoveel leegstand. En mevrouw had zelf al gewoond boven een winkel, begreep ik. En als je in de winkelstraat rondkijkt, boven winkels is inderdaad veel leegstand, op andere plekken ook. En ik denk dat heel vaak regelgeving in de weg staat om dat soort gaten te vullen met dit soort hele noodzakelijke oplossingen. Ja, dankjewel. Goeie tip. Maar misschien nog iets meer in het algemeen, wees creatief en zoek naar oplossingen. Maar ben je in de eerste plaats bewust van het bestaan van deze doelgroepen en de nood die er is. En de noodzaak om daar oplossingen voor te vinden. Ja. Even kijken, er is nog een vraag van Paul van Noorden. Is dat verschil in contractduur eigenlijk geen leeftijddiscriminatie? En waarom doet de wetgever dit? Paul, kom er eens in. Ik begreep van anderen dat het systeem wat traag reageert, dus misschien duurt het even voor Paul binnenkomt. Nee. Het gaat nog niet lukken, geloof ik. Nou, dan gaan we dus even verder, want anders duurt het te lang. Misschien komt Paul later nog even terug. Gebeurt er toch iets? Nee, gebeurt niets. Ik ga even een switch maken van jouw verhaal. Dank je wel tot zover. Misschien komen we straks nog even bij je terug. Ik wil eerst even naar André Ivanovsk. Did I say that right? Almost. André is from Poland, so we're going to talk in English because my Polish is not very well. Sorry. But André, could you please tell us something? Welcome here. Very good that you're here to tell us something about your situation by living in Holland and the needs you have finding housing. Could you please tell us something about your situation? How long are you here? Why are you here? What are you doing? Where are you living? Okay, so hi, I'm Andrei Ivanovsky exactly, and I'm living already 2 years at Netherlands. Almost all of that is by Otto, by Cafra. And I was living at a lot of locations, Cafra, because I changed job, so I have experience. I see a lot of places of that company. I come to Netherlands because in my country is not such well situation for young people, and so I was thinking maybe I will learn money and continue study, or just we will see. Something to for future. First, I wanted to make some options because the most of time is money important in those things. So can you tell us where do you come from in Poland? Where did you live? I live at right side on the right side of Warsaw, exactly in Polish, Warsaw, something like that. And there is difficult situation with job. So anyway, if I wanted to stay in my country, I need to change place when I live, because in those small places, village is there so difficult to stay. So anyway, young people have to go to bigger city. Yeah. That is still the situation, or was it you're here 2 years now? I think. Is the situation getting better in Poland at this moment? Because we hear the economy is going better than it used to be. Yeah, Or is it still a problem for young people in Poland? it's going better, but it still need time. So it's going not enough fast to
to stay, because maybe my son for somebody then will be much better, but for me, I probably need to spend whole life in that situation when still is not enough well. So this is why a lot of young people go to abroad to make money, and some of them, for example, students, going only on holidays, because then they spend 1-2 months making money and go to country and continue study. So this is nice option for everybody, because you may come here to live, or just for some part of time to just have option to continue your plans, ideas. So Was it also your situation? Were you studying in Poland and did you come here to Holland for a few months to work? I had difficult situation, because I was thinking what to do, and to study was not well for me, because I didn't have enough money to only focus on study. So I need to mix job with study. So result will be not well, because then I will don't have good result of that studies. And anyway, that job is also not, because part of that and part of that, nothing will be well. I understand. So that's why you came here to work for some time to earn some money and perhaps afterwards continue your study. Is that your purpose? Now I think first I will make some basic like car and something when I have stabilization, because in that time, car is like something basic, because then you may travel, do everything what you want. And this is why also CAFRA is good, because to come to Netherlands work, when you go to CAFRA, just to Otto, you don't need car, anything transport, because they give you, and you may just come and work. So Okay. So now at this moment you're living in Venray, MHP Venray it's called, I think. yes. What do you think about the situation there? Is it a nice living? That is so nice. Also, it's great because the building, on the houses in that locations are small houses. As I was also on the location where was hotel. Not big difference. There was modern inside. And also it's so nice because you don't have to buy anything to inside those houses. They have everything already placed, everything. So you may just take with you clothes and go to abroad and start work. So that's so nice, because I was at another company and there was a lot of complications with transport, with houses, because you had to have your own stuff in that basic. And here is better, because it's not problem for you. Everything's arranged for you. It's a kind of hotel, Yeah. I'd say. Okay. And it's a good hotel, or? Yeah, Yeah. that is so nice there, because it's modern. It's not old. It's modern, and there are nice rooms, because one person rooms, and for couple, for two people. Okay. So I that see. is pretty private, because you may be on your own room, and everybody when wanna be some private may just go to his room and rest. We have also like restroom. There is TV and with kitchen. This is like together space, but everybody have own also, so that's nice. Also, and on locations we have also gym for free. That's nice, because then you may your free time so well spent that time. And restroom also together with like a little like restaurant. That type of room. You may just see it with friends or somebody and speak, and that's so nice.
and those coordinators take care about those locations. It's nice because it looks very pretty around. I mean, outside it looks pretty because coordinators pay attention for holding that condition of take care about grass, everything, and that looks nice. Thank you. And how long you think you're going to stay in Holland? Can you say that? We're not sure. Sorry, I didn't answer before on that. Before I was thinking to come here for some months, just see, but I really like that country and I think I will stay. Only I need to learn Dutch. This is like basic. And yeah, and we'll see because ideas change with opportunities. Before I was thinking sometime maybe I come back and study. Oh, still I thinking sometimes about that. Maybe I will even just come to Poland to study and come back because anyway is here more opportunities. So this is so nice. And anyway, so probably I will stay long, maybe even just stay for how to say not for months, not for years, just stay for yeah. We'll see because forever, yeah, stuff like that. And but this is difficult to say because everything can change. For example, that Corona, also a lot of complications for people who wanna come, who wanna back, because before was closed abroad. I mean abroad. So was complications with that. But yeah, CAFRA and Otto give nice opportunity to students, to people who just wanna better life, and yeah. Okay, so you're not sure about how long you will stay. It might be forever, but you're not sure of course. But at this moment, you're not looking for other housing than where you are staying right now. I was thinking about that, but it's a lot of complication because houses, flats have the most of time empty inside. So anyway, if you wanna change for something private, you need to buy stuff inside, also pay deposit. So it's more difficult, and find something nice is also not easy, and a lot of people have to I mean not have to, but choose some houses at Netherlands, at Germany, because there is better opportunity to rent something bigger, and then you have to travel longer to work, and it's more problems because, for example, when was Corona, some of the warehouses was closed, and Otto just send them to another locations, another job. And when you are on private, you cannot such easy to change your job. So now it's good to see that how it's easy on CAFRA locations, because if something not well, you just go to another, it's no problem, and you don't have to wait time. For example, because when you rent some houses, you need to, for example, say that some months before you wanna go or something like that. At CAFRA, it's the end of that contract with about house, the same like Otto. I mean, in the same time. I see. Oké. Ik ga even naar de kijkers thuis, zullen we maar zeggen. Zijn er mensen die vragen willen stellen? Naar aanleiding van dit verhaal? Nee, er komt niks langs. Your story was quite clear. There are no questions. Because if you have some question, I will answer. I try my best. Because when you don't have contact about that situation, it's not easy to imagine that. But yeah, maybe you have some more questions.
I think your situation is quite clear. You sound quite happy living here at this moment and just seeing what you're going to do and perhaps staying there for for a while, perhaps looking for another place when you decide to stay here for longer. That's it for the moment, I think. Okay, so thank you. Oké, thank you. We gaan een kleine verandering van plaatsen maken, want we hebben nog een spoedzoeker die even bij ons komt zitten. Willen jullie misschien even plaatsen? Would you please change places, Victor? Zo, welkom. Ik begin even in het Nederlands. Naast mij heeft plaatsgenomen Victor Baumbach en Thomas, zijn begeleider van Traject, een zorg- en opvanginstelling in Maastricht, die Victor helpt zijn weg weer te vinden en ook een stabiele woonsituatie te krijgen. We will continue in English because Victor is speaking English very well. He's also speaking French very well, I heard, but not Dutch. That's would be a problem. So welcome, Victor and Thomas. Nice of you to be here and to tell us something about your situation. Victor, could you please tell us something about your situation? Where are you living and what is the situation? How did you come here and how did you come in the situation that you're in at this moment? Okay. Anyway, thank you to invite me here. And my situation here in this moment is a homeless situation. It's for almost 9 months now, living in the street, just because I don't have exactly a place to sleep. But that is my situation, so I have Thomas who try to help me to solve some problems, looking for house and also for jobs. Because the situations come because I left the country. It was 2019. I went to Cameroon, but where I belong, to visit a family and some other things. So I come back in February in this years. And before I left, I was living for Slap House. Yes. There I was living before I left to go to Cameroon. I saw when I come back in February, so I go to the Himint. Normally they should send me there because they have to send people who they live in the state when they don't have place to sleep. But unfortunately, they refuse to give me the place, and they tell me to find myself a place to live. For that situation I am, because I didn't have a place to stay, to stay, and then in this moment I'm homeless. Thank you. So you're homeless. You're not having a job at this moment. You're trying to find a job. You told me before, but you didn't succeed until now. Still trying. What is the perspective? What would you like to do? What kind of work would you be doing? Oh, in this kind of situation, I don't have a choice. Any job can be welcome. Okay. But in this moment, I'm involved with the teleperformance. That's here in Maastricht. They look for people who speak a many language, like English or French. So I'm in touch with them. So they're looking possibility to go and work there. So I have to wait. They told me to wait. When there's place, they can contact me. And now you're homeless. That means, where are you sleeping when you're homeless? Are you sleeping under a bridge or? We can't imagine what homeless it's exactly very is. difficult because
When you are homeless, you sleep anywhere. You have a possibility to sleep. For instance, I can tell you sometimes I sleep in the hospital. So that is a reality. And sometimes I sleep by a house, abandoned house. So it depends for the situation. Sometimes a friend can tell me, okay, come and sleep one night. It's like that I'm living in this moment. Misschien eventjes naar Thomas. Kun jij iets vertellen over zijn situatie? Hoe zit dat met? Want jij bent van een opvanginstelling. Kunnen jullie hem helpen? Nou, ik ben niet zozeer van een opvanginstelling, maar van maatschappelijk werk bij het traject. En ja, het is zoals Victor aangeeft, hij is dakloos. Hij kan redelijk vaak bij vrienden terecht, wat zijn geluk nog is. Maar Victor is ontzettend gemotiveerd om te werken en verzorgt zichzelf goed en komt zijn afspraken na. Maar wat heel belangrijk is dat hij een stabiele woonomgeving krijgt, zodat hij zich ook volledig kan richten op zijn werk en een plek heeft om tot rust te komen. En dat blijkt gewoon ontzettend lastig, omdat Victor geen spoedgeval is, zoals een vrouw met een minderjarig kind, of een vrouw die slachtoffer is, of een man natuurlijk, van huiselijk geweld. En dan zie je dat hij eigenlijk tussen wal en schip valt. En je kunt, waar jullie het eerder over hadden, inderdaad urgentie aanvragen. Maar voor urgentie moet je eerst een half jaar ingeschreven zijn in Nederland, voordat je die aanvraag überhaupt kunt doen. En vervolgens krijg je binnen een jaar een woning. Dus dat kan dan alsnog 1,5 jaar duren. En je ziet, tot, zeker als je al langere tijd dakloos bent, zoals in dit geval Victor, dat je fysieke ongemakken krijgt van de stress en de druk, waardoor de kans op werk ook weer afneemt. En zo kom je eigenlijk in een vicieuze cirkel, waar heel lastig uit te komen is. Daarom vind ik het ook goed dat dit seminar wordt gehouden, omdat ik toch wel met meerdere cliënten in deze situatie zit, waar ook ik als maatschappelijk werker niet veel voor hen kan betekenen, terwijl ik dat natuurlijk wel heel graag zou willen. Ik kom ook even terug bij jou, omdat hij zelf zegt dat hij in een slaaphuis is geweest en daar eigenlijk uitgezet is. Hoe gaat dat? Word je uit een slaaphuis gezet? Dat is toch de ultieme opvang voor mensen die dakloos zijn? Daar kun je toch niet uitgezet worden? Hoe gaat dat? Nee, dat weet ik in dit specifieke geval weet ik dat niet, hoe dat precies zit. Een slaaphuis zou inderdaad altijd toegankelijk moeten zijn. Maar een slaaphuis is natuurlijk ook geen stabiele omgeving. Hè? En dat is ook waar mensen met dezelfde problematieken eigenlijk bij elkaar komen. En daarin ook elkaar met bepaald gedrag aansteken. Dus ook dat is altijd maar een tijdelijke oplossing. Victor, could you understand what Thomas and I were talking about? Because yes. we changed to Dutch. Yes, I can understand a little bit more than speaking. Yeah. Okay. And what do you think about it? What should be done at this moment for you? What is the solution? Well, the solution is first place is to get a real place to live, to sleep. That is the most basic things. Because when you don't have place to sleep, what you can do? Because you are always worried where I have to sleep today. That is working in your mind. So there's not place to think other things. Place where I have to sleep. Yeah. So when you have this, then you start to think if something else. Maybe I have to go to look for a job. I have to wake up to go to a job. I have to do this. But first, you have to get place to sleep. That is a problem. And for 9 months today, I don't have any place to sleep. I see. The housing first, we call that in Holland. I think you know this term. Ik ben benieuwd of er een van de deelnemers is die hier iets over kan zeggen. Wat hebben we eigenlijk voor oplossingen voor dit soort situaties beschikbaar? Zijn die er? Nee, gaat niemand reageren? Misschien was het ook een beetje te veel gevraagd wat ik nu
wat ik nu vroeg. Soms dan krijg je ineens onverwachte oplossingen aangereikt, maar die lijken in dit geval wel heel erg moeilijk. Thomas, kun jij daar nog iets over zeggen? Wat is de volgende stap die jullie gaan zetten samen? Nou ja, ik bel met Victor geregeld naar particuliere woningen ook, omdat het daar de wachttijd minder is. Maar dan zit je weer met dat er bewijs moet zijn van inkomen. Dan zit je met een maand borg, dan zit je met stoffering van de woning, wat ook weer een hoop kosten met zich meebrengt. Dus dat is lastig. Wat eerder werd voorgesteld door mevrouw, bijvoorbeeld tijdelijke woonruimte zou, denk ik, in veel van dit soort gevallen een enorme uitkomst bieden. Als iemand maar een half jaar ergens kan zitten, dan kun je ook verder in het traject kijken. Dat hij aan het werk komt en vanuit daaruit meer inkomen vergaat, waardoor hij ook door kan stromen naar een andere woning. Victor en ik kijken nu ook naar anti-kraakwoningen, dus bijvoorbeeld tijdelijke leegstand, zoals mevrouw ook aangaf. Om maar iets te vinden voor hem. Dus ik zit ook met de handen in het haar van en Victor is niet mijn enige cliënt waar ik dit probleem aan de hand heb. Van waar moet ik nou naartoe? En daarom hoop ik ook dat er hier in dit seminar wat dingen kunnen worden aangedragen waar ik weer mee aan de slag kan. En verder blijf ik natuurlijk gewoon met Victor doorzoeken naar een geschikte woning. Ja, dankjewel. Misschien een idee wat we verder in het land nog wel eens tegenkomen. Ik ken bijvoorbeeld in Utrecht dat soort situaties dat er door instellingen als van de opvanginstellingen ook een soort tussenvoorzieningen worden gerealiseerd. Waar mensen in ieder geval een bepaalde periode kunnen wonen, kunnen leren zelfstandig wonen. Dat hoort er ook een beetje bij. Wel uiteraard met de bedoeling om dan door te stromen naar zelfstandige woonruimte, maar dan wel een soort tussenplek hebben waar ze dat stapje waar Fred Bunk het net ook over had, in hun wooncarrière kunnen maken om dan vervolgens door te stromen naar zelfstandige woonruimte. Dat is eigenlijk wat jullie hier ook zouden moeten hebben, als ik het zo hoor. Ja. Goed. Nou, daar ligt denk ik een interessante uitdaging. Wij moeten het hiermee gaan afronden. Victor, thank you very much for telling us about your situation. We didn't find a solution right at this moment, but perhaps something will come afterwards. Thank you. Alle andere deelnemers die inmiddels achter mij hebben plaatsgenomen, ook heel erg hartelijk bedankt voor hun openhartigheid. Want het is niet niks om voor zo'n publiek je hele verhaal te doen en te vertellen in wat voor rotsituatie je zit. Dus heel fijn dat jullie dat hebben willen doen. Daar kunnen we allemaal veel van leren. Daarmee moeten we de sessie wel afronden, want we zitten inmiddels aan onze tijd. En dan gaan mensen ook weer afhaken, want die hebben andere afspraken staan. Maar ik denk dat het heel waardevol was om met jullie verhalen vandaag kennis te hebben kunnen maken en te weten hoe de doelgroepen van Flexwonen, in ieder geval een aantal daarvan, er eigenlijk voor staan en wat hun vragen en behoeften zijn. Daar kunnen we mee verder en misschien ook in de volgende seminars die we dinsdag en donderdag nog hebben over dit onderwerp, misschien nog stapjes verder zetten. Tot zover iedereen heel erg hartelijk bedankt en dan gaan we het bij deze afronden. Dank allemaal.